Shalom. Shalom. Even though it is Monday morning, Ook al is het maandagmorgen, I see that there's a lot of you who are still eager to learn some more. dan zie ik dat er nog steeds mensen zijn die echt graag nog meer willen leren. So of course this is the final day of our Sjavoe'ot conference. Dit is natuurlijk de laatste dag van onze Sjavoe'ot conferentie. And it's been a joy for me, and I'm sure it's been a joy for you as well. En ik heb er heel erg van genoten en ik ben er zeker van dat u er ook van heeft genoten. So in this conference, I've been sharing with you insights Tijdens deze conferentie heb ik jullie inzichten gegeven, so that we can understand that non-Jews are supposed to keep the Torah. zodat u heeft kunnen begrijpen dat niet-Joden ook de Torah mogen houden. And so that's what I covered in our first session. Dat heb ik in de eerste seminar behandeld. We looked at the Torah to see what it said regarding non-Jews. We hebben de Torah bekeken om te kijken wat er in de Torah staat over de niet-Joden. And in the Torah, non-Jews are called strangers. En in de Torah worden niet-Joden vreemdelingen genoemd. And among other things, the stranger is to keep the Sabbath, to keep the annual festivals. En de vreemdelingen moeten onder andere de Sabbat en de jaarlijkse feesten vieren. Stranger is not to eat pig. Een vreemdeling mag geen varken eten. And then in last session, we saw from Acts chapter 15 that the ruling there was based upon Leviticus chapter 17 verse 20. I'll go slower. In de laatste seminar, de tweede seminar, heeft hij laten zien aan de hand van Handelingen 15 dat die regels gebaseerd zijn op wat er in de Torah staat. That in Leviticus chapter 17 through 20, In Leviticus 17 tot 20 there are things specified regarding the non-Jew that they are supposed to do to show that they believe in the God of Israel and are following holiness. In Leviticus 17 tot 20, daar worden dingen uitgewerkt ten aanzien van de vreemdelingen, hoe zij ook kunnen leven voor de God van Israël. And then we started to look at some of Paul's teachings. En toen hebben we een aantal brieven van Paulus bekeken. And those things that Christians misunderstand regarding Paul. En ook de dingen die christenen verkeerd begrijpen ten aanzien van Paulus. We looked at Romans chapter 2, Romans chapter 4. Romeinen 2 en 4. And Galatians chapter 4. En Galaten 4. So we're going to continue on looking at Paul's teachings today. Dus we gaan vandaag verder met het bekijken van het onderwijs van Paulus. And we're going to begin by looking at Ephesians chapter 2. En we beginnen bij Efeze 2. In Colossians chapter 2. En Colossense 2. Because these are two areas where Christians misunderstand Paul. Want dit zijn twee punten waarin christenen Paulus verkeerd begrijpen. So we're going to begin on slide 149. 149. We beginnen met dia 149. And here the verse reads in Ephesians chapter 2 verse 15. In Efeze 2 vers 15 staat: Having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances. You had it. There you go. You'll find it. 145. No, 149. There it is. Okay. Hij heeft de vijandschap in zijn vlees teniet gedaan, namelijk de wet van de geboden die uit bepalingen bestond. Now, most Christians read this verse and they interpret the verse to mean that what is being abolished is the Torah. De meeste christenen lezen dit vers en ze lezen daaruit dat datgene wat teniet gedaan is, dat het de Torah is. But if we look at the verse more closely, maar als we het vers dieper gaan bekijken, we see what is being abolished is ordinances. Dan zien we dat datgene wat teniet is gedaan, dat zijn de bepalingen. And if we look at the Greek word, it is dogma. En als we naar het Griekse woord voor bepalingen kijken, dan is dat dogma. And a dogma means a man-made decree. En een dogma is een menselijke bepaling. And so we're going to find and look at some scripture verses that contain this word. We gaan dus een aantal Bijbelgedeelten bekijken waar dit woord ook staat.
The first is Luke chapter 2 verse 1. Allereerst Lucas 2, vers 1. It says, it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus. En het geschiedde in die dagen dat er een gebod uitging van keizer Augustus. The word decree is the Greek word dogma. Het woord gebod is het Griekse woord dogma. We can see here that dogma is a ruling of a king. We zien hier dat het gebod een regel is of een wet is van een koning. We'll see the same thing in Acts chapter 17 verse 7. Dat zien we ook in Handelingen 17 vers 7. It speaks of the decrees of Caesar. En daar gaat het ook over de geboden van de keizer. The dogma of Caesar. Het dogma van de keizer. And so if we go back to Ephesians chapter 2 verse 15. En als we dan teruggaan naar Efeze 2 vers 15. What is being abolished is commandments contained in decrees, man-made rulings. Dan zijn de bepalingen die teniet zijn gedaan, dat zijn dogma's, menselijke instellingen. And so I want to give you an example that this is what Paul is talking about in Colossians chapter 2. En ik wil u een voorbeeld laten zien waaruit blijkt dat Paulus het daar ook over spreekt in Colossense 2. And then we're going to look at Colossians chapter 2 verse 14. En dan kijken we naar Colossense 2 vers 14. Next slide. And this says, blotting out the handwriting of ordinances that was against us. En daar staat, en het handschrift dat tegen ons getuigde uit te wissen. And once again, this word ordinances is the Greek word dogma. En daar wordt weer het Griekse woord dogma gebruikt. And so he's nailing dogma to the cross. Dus hij nagelt dogma's aan het kruis. And so Christians read this verse to say that the Torah has been nailed to the cross. En christenen gebruiken dit vers om te zeggen dat de Torah aan het kruis is genageld. Now we're going to look at that verse in context. We gaan dat vers in de context bekijken. And we're going to look at Colossians chapter 2 verse 4. En we kijken naar Colossense 2 vers 4. And that's the previous slide. It says, let not any man beguile you with enticing words. En dit zeg ik, opdat niemand u misleidt met mooi klinkende redeneringen. So we're talking about a human being Dus we hebben het over mensen who is coming and bringing in his own thoughts die zijn eigen gedachten deelt. and ideas. So Colossians chapter 2 verse 8. En Colossense 2 vers 8. He says, beware that any man spoil you through philosophy. Er staat, pas op dat niemand u als buit meesleept door de filosofie And vain deceit, en inhoudsloze verleiding, after the traditions of men, volgens de overlevering van de mensen, and not after the Messiah. volgens de grondbeginselen van de wereld, maar niet volgens de Messias. So the subject is this man that's coming and enticing you with his own thoughts and ideas. Dus het gaat hier over iemand die binnenkomt om zijn eigen gedachten aan je op te leggen. The philosophies of man Menselijke filosofieën and the traditions of men, en menselijke tradities, which is contrary to the teachings of the Messiah. die in tegenstelling zijn met het onderwijs van de Messias. So with this being the subject, Dus dit is het onderwerp. he then goes on to say in verse 14, blotting out the handwriting of ordinances that was against us. En met die context zegt hij dus in vers 14, en het handschrift dat tegen ons getuigde uit te wissen, dat handschrift met zijn bepalingen was tegen ons gericht. The dogma of man-made decrees and philosophies. Dus dat gaat over de dogma's van menselijke filosofieën en bepalingen. Nailing it to the cross. En die zijn aan het kruis genageld. Now it continues in verse 16. En dan gaan we verder naar vers 16. And these two verses are also two verses that likes to be quoted to say that we're not supposed to follow the Torah. En ook deze twee versen worden aangehaald om te bewijzen dat we de Torah niet hoeven te volgen. And so it says, let no man judge you. Er staat, laat niemand u oordelen. Now, in context, who is the man that's judging you?
Nou, als we de context erbij nemen, wie is dan degene die u oordeelt? The man that's bringing in his own philosophies and the traditions of men. Dat is degene die zijn eigen filosofieën en menselijke tradities inbrengt. So he's bringing in his own thoughts and his own ideas. Hij brengt zijn eigen gedachten en eigen ideeën in. And he's taking those thoughts and those ideas. En hij neemt die gedachten en ideeën. And he's making judgment toward you. En op basis daarvan oordeelt hij je. In meat or in drink. In wat je eet of wat je drinkt. And this is a reference to the dietary laws. En daar wordt verwezen naar de voedselwetten. And the holy days. En de moedim. That's the annual festivals. De jaarlijkse feesten van de Heer. And the new moon and the Sabbath. De nieuwe maan en de Sabbat. And so we have interpreted that as don't judge someone if they're not keeping the Sabbath or not keeping the annual festivals. En wij hebben dan daarvan geleerd, van dat betekent dat je niet iemand mag oordelen als ze niet de Sabbat of de feesten vieren. And you know, we might have this issue and this problem even in this movement. En misschien is dat probleem zelfs binnen de Messiaanse beweging. Because if you've been in the movement for a number of years. Want als je al een aantal jaren meegaat. And you're trying to keep Sabbath or new moon or Passover. En als je Sabbat en een nieuwe maan en het Pascha wilt vieren. And follow the dietary laws. En de voedselwetten in acht wil nemen. Someone may have come into your fellowship group. Dan zijn er misschien mensen in je gemeente binnengekomen. They say, see there, you're not doing Sabbath right. En dan zeggen ze, kijk, je doet de Sabbat niet op de goede manier. You know, you're supposed to light the Sabbath candles 18 minutes before sundown. Dan zeggen ze, je moet de Sabbatskaarsen 18 minuten voor zonsondergang aansteken. And you lit them before sundown. En jij hebt ze voor zonsondergang aangestoken. No, you were 10 minutes late. Sorry? You were 10 minutes late. Je bent 10 minuten te laat. You got to do it 18 minutes before sundown. Je moet het 18 minuten voor zonsondergang doen. And so they come to try to impose their ways and their views on how you keep God's commandments. Dus ze willen hun inzichten op jou neerleggen om daarmee te bepalen hoe jij je aan Gods geboden moet houden. And they'll come and say, well, you're doing Passover, you're doing it on the wrong day. En dan zeggen ze, het Pascha, dat vier je op de verkeerde datum. You know, I did this big study on the internet. Ik heb een hele grote studie nagedaan op het internet. And we're supposed to do it 2 days ago and not today. En we hadden het 2 dagen geleden moeten doen en niet vandaag. And so you're a pagan. En jij bent dus een heide. And you know, we're supposed to do things according to God's word, not according to paganism. We moeten dingen doen op basis van Gods woord en niet op basis van wat heidenen doen. And I'm not going to do anything with you. I'm not fellowshipping with you En anymore. ik wil dus ook niks meer met je te maken hebben en ik kom niet meer in dezelfde gemeente. I'm going to convince my friend that we're doing it right and we're going to do it by ourselves over here. Ik ga mijn vriend ervan overtuigen dat wij het goed hebben en dan gaan we gewoon onze eigen gemeenschap So stichten. that 3 weeks later we can fight about something. En dan kunnen wij 3 weken later weer over iets anders ruzie maken. And then that way I'm just doing it by myself. En dan doe ik het gewoon lekker in mijn uppie. And I'm the only one that's doing it right. Want ik ben namelijk de enige die het goed doet. Everybody else is doing it En wrong. iedereen heeft het bij het verkeerde eind. And you're citing the new moon wrong. En je hebt de nieuwe maan, die breek je op de verkeerde You dag. know, it's the sliver, it's the conjunction, well, you know, we do it right and you do it wrong. Het gaat om de sikkel en om de conjunctie en wij doen het gewoon goed en jij doet het hartstikke fout. And I'm celebrating my festivals at this time and I know you're doing yours at this time, but I'm right and you're wrong. En ik vier mijn feesten op deze tijd en jij viert ze op die tijd, maar ik And heb gelijk. I'm not coming to yours. En ik kom dus ook niet naar jou toe. We're doing our own. Wij doen het op onze eigen manier. This is the type of thing that Paul is talking about. En over dat soort dingen, dat soort verwijten, daar heeft Paulus het You know, over. regarding the Sabbath, there's just a few commandments. Ja, want er zijn maar een aantal geboden over de Sabbat. Keep it holy to God. Je moet het heilig maken voor God. And you're supposed to rest in it. En je moet rusten op die dag. And so, how do I understand what that is? Dus hoe moet ik begrijpen hoe ik dat moet doen? So let God, through His Holy Spirit, guide you. Laat God door zijn Heilige Geest jou daarin leiden. And depending upon where you are at in your walk. En laat het afhangen van op welk punt jij je bevindt in je wandel. See, we put up hands yesterday, and how many of you came into the movement since 2009? We vroegen ook gisteren, maar ik wil nog een keer vragen. Hoeveel van and jullie half the kwamen hands- voor 2009 in de Messiaanse beweging? And half the hands went up.
En toen gingen de helft van de handen die gingen So omhoog. you're just beginning. You're still learning. Dus u staat nog maar aan het begin. U mag nog leren. I mean, even in human life, when you have a child and the child's only 2, 3, 4 years old, Dus denk maar aan een menselijk leven als een kind nog maar 2, 3, 4 jaar oud is. you give them a little bit of grace compared if they were 9 or 10 or whether they were 17 or 18. En dan ga je anders met zo'n kind om dan als hij 9 of 10 is, of 17 of 18. I mean, if that's what we do to our children, En als we zo omgaan met onze kinderen, don't you think God extends a little bit of grace toward us? dan zal God ons ook, net zoals wij onze kinderen genadig zijn, zal hij ons ook genadig zijn. And so maybe this is my first Sabbath and this is how I'm trying to do it. En misschien als ik de allereerste Sabbat vier, dat ik het op een bepaalde manier doe. And maybe 5 years from now, God will give me different convictions regarding how I follow His Sabbath. En misschien dat ik over 5 jaar, dat God mij dan andere overtuigingen heeft gegeven, hoe ik zijn Sabbat mag vieren. As long as I have the proper attitude. Zolang ik maar de goede houding heb. As long as in my heart I'm trying to keep the Sabbath. Zolang ik maar in mijn hart van de wens heb om de Sabbat te vieren. And I'm trying to obey. En ik probeer om gehoorzaam te And I'm zijn. trying to set the day apart. En ik probeer om die dag apart te zetten. And I'm trying to set my focus and attention on Him. En ik probeer mijn aandacht op hem te richten. And to worship Him. En om hem te aanbidden. Then God will honor that. Dan zal God daar plezier in hebben. I don't need somebody else to come and tell me that I'm doing it wrong. Ik heb niet nodig dat iemand naar mij toe komt om te zeggen, je doet het verkeerd. And so that's what Paul is talking about. That's how we're not supposed to judge. En daar heeft Paulus het over. Over dat soort dingen mogen we elkaar niet oordelen. And then in verse 17, En in vers 17, it says, which are a shadow of things to come. er staat dat die zaken een schaduw zijn van de toekomstige dingen. And see, often Christians put their focus on the word shadow. En vaak leggen christenen de nadruk op het woord schaduw. You see, it's just a shadow, Ze zeggen, het is maar een schaduw. meaning it was something in the past. Het was iets in het verleden. It's not something for today. Het is niet iets voor vandaag. And so they read their human understanding into it. En ze lezen het dus door een menselijke begrip. And so what might Paul be talking about when he says they are a shadow? En wat bedoelt Paulus dan als hij het heeft over dat ze een schaduw zijn? Well, in Leviticus, in chapter 23, In Leviticus 23, when it speaks about the festivals, daar gaat het over de feesten. it says in verse 2, En in vers 2 staat, these are holy convocations, even my feasts. dit zijn Leviticus 23, verse 2, at the end of the verse. de feestdagen van de Heere die u moet uitroepen. Het zijn heilige samenkomsten, het zijn mijn feestdagen. Well, the word convocation is the Hebrew word mikra, holy convocation. Dus het woord heilige samenkomst is het Hebreeuwse woord mikra. And the Hebrew word mikra means a rehearsal. En het Hebreeuwse woord mikra betekent herhaling. So God stated that the Sabbath and the festivals are rehearsals. Dus Paulus zegt dat de Sabbat en de feesten, ik zei herhaling, moet zijn oefeningen. Het zijn oefeningen. When you're rehearsing, that means there's going to come a day when it's the real thing. En als je dus aan het oefenen bent, dan betekent het dat er ook een moment zal zijn dat het echte ding komt. But you got to rehearse or you got to practice so you understand the real thing. Maar je moet het oefenen en het in praktijk brengen, zodat je het steeds beter gaat begrijpen. And so this is what God commanded regarding his Sabbath. I'm rehearsing. En dat is ook wat God als gebod gaf voor de Sabbat, om het te oefenen. I'm keeping in remembrance that when I celebrate Sabbath, I'm remembering the creation of the world. Ik hou in gedachten dat elke keer als ik Sabbat vier, dat ik dan denk aan de schepping van de wereld. I'm remembering the children of Israel coming out of Egypt. En ik denk eraan dat de kinderen van Israël uit Egypte kwamen. And I'm looking forward to the Messianic era where the earth is going to celebrate Sabbath. En ik kijk uit naar het Messiaanse vrederijk, waarin de hele aarde de Sabbat zal gaan vieren. It's going to have a day or 1,000 years of peace. En dat zal een dag of 1000 jaar van vrede zijn. I'm getting a concept of what it means to rest in Messiah. Ik krijg een concept van wat het betekent om te rusten in de Messias. You see, if I don't regularly practice it, I'm probably going to forget it.
Want als ik het niet regelmatig oefen, dan ga ik het waarschijnlijk toch vergeten. And if I don't practice it, I'm not going to be able to pass it along to my children. En als ik het niet in praktijk breng, kan ik het niet doorgeven aan mijn kinderen. And so Passover and the coming out of Egypt En dus Pascha en de uittocht uit Egypte foreshadowed when Yeshua died on the tree at Passover. dat waren voorafschaduwen van het moment dat Yeshua stierf aan het kruis met Pascha. So by remembering that the children of Israel came out of Egypt at Passover, Dus als we eraan denken dat de kinderen van Israël uit Egypte kwamen met Pascha, we are rehearsing and we are remembering dan oefenen we en dan denken we eraan that when he gathers his people from all nations of the world and bring them back to the land of Israel, dat op het moment dat hij al zijn kinderen bij elkaar zal verzamelen en ze terug zal brengen in het land Israël, the process is going to start at Passover. dat moment zal beginnen met Pesach. You see, if you understand a major Torah principle, Want als je de belangrijkste Torah-principes begrijpt, the rabbis say it this way: de rabbijnen zeggen het als volgt. the things which happened to the forefathers foreshadows what will happen to their descendants. De dingen die de voorvaderen hebben meegemaakt, die zijn een schaduw van de dingen die hun nakomelingen zullen meemaken. Or we can say it this way: biblical history is prophecy. Dus we kunnen het ook zo zeggen, de Bijbelse geschiedenis, dat is profetie. See, Paul said in 1 Corinthians chapter 10 verse 11, Paulus die zei in 1 Korintiërs chapter 10 verse 11, 10 vers 11, that the things that happened to them dat de dingen die aan hun zijn gebeurd, were written for dat us, die voor ons zijn geschreven. upon whom the end of the ages are come. Voor ons die in het einde der tijden leven. See, if we don't understand that the Torah is prophecy, En als wij niet begrijpen dat de Torah profetie is, we're going to think it's history. dan denken we het is alleen maar geschiedenis. And to most people, history is boring. En voor de meeste mensen is geschiedenis saai. And so I'm reading about something that happened a long time ago. What does that pertain to me? En dan lees ik over iets wat lang geleden is gebeurd en dan denk ik, waar heb ik daarmee? But God gave us biblical history to foreshadow what he is going to do. Maar God gaf ons die Bijbelse geschiedenis als voorafschaduwing van datgene wat hij gaat doen. And the entire purpose is so that you would understand the Messiah En het doel daarvan is dat jij zult begrijpen wie de Messias is. and understand the ways of the kingdom of God. En dat je de manieren van het koninkrijk van God gaat begrijpen. So they are a shadow of things to come. Dus ze zijn een schaduw van dingen die gaan komen. See, Paul wrote this after the death of Yeshua on the tree. Want Paulus heeft dit geschreven na de dood van Yeshua aan het kruis. And he said that the dietary laws, the Sabbath, the new moon, the annual festivals, En hij zei dat de voedselwetten, de sabbatten, de nieuwe maan, de jaarlijkse feesttijden, speaks of the future. allemaal vooruitwijzen naar de toekomst. The body, or the substance of it, En de substantie, de kern daarvan, the heart, the real meaning of it all, de werkelijke betekenis daarvan, is the Messiah. is de Messias. And so if you see that it's prophetic, Dus als je weet dat het profetisch is, do you know, wist u dat? or have you heard people taught Of heb jij het wel eens gehoord dat mensen dat onderwezen? how the dietary laws, how they teach about the second coming of the Messiah? Dat de voedselwetten ook onderwijzen over de wederkomst van de Messias. Have you ever heard how the new moon teaches you about the second coming of the Messiah? En wist u dat de nieuwe maan ons ook iets vertelt over de wederkomst van de Have you Messias? ever heard how the Sabbath teaches you about the second coming of the Messiah? En wist u dat ook de Sabbat ons vertelt over de wederkomst van de Or that Messias? the annual festivals, Passover, Sjavoe'ot, Sukkot, teaches you about the second coming of the Messiah? En ook de jaarlijkse feesten, dus Pascha, Pesach, Sjavoe'ot, die onderwijzen ons ook over de tweede komst van de Messias. Well, God gave you these things so that you would understand that they're about the Messiah. God gaf ons al deze dingen zodat wij zouden begrijpen dat het over de Messias gaat. If you don't understand that they're about the Messiah, En als jij niet begrijpt dat ze over de Messias gaan, there are things that God gave you to understand the Messiah that you don't understand. dan zijn er dus dingen die God aan jou heeft gegeven waardoor jij de Messias kan begrijpen, die jij niet begrijpt. So you only have a partial understanding of the Messiah. Dus dan begrijp je de Messias maar ten dele. And so
what's the dietary laws all about? Waar gaat het om bij de voedselwetten? It's to tell you that some things are clean, some things are unclean. Het gaat erom dat jij onderscheid krijgt tussen rein en onrein. Well, if we go to the book of Malachi, Als we kijken naar het boek Maleachi, in chapter 3, hoofdstuk 3, in verse 18, vers 18. it says, "Then you will return, and you will discern between the righteous and the wicked, between him that serves God and him that serves him not." Malachi chapter 3, verse 18, last verse. In Maleachi 3 vers 18. Dan zult u opnieuw het onderscheid zien tussen een rechtvaardig en een goddeloze. Tussen wie God dient en wie hem niet dient. See, God's got to make a distinction between the righteous and the wicked. Dus God maakt onderscheid tussen de goddeloze en de rechtvaardige. So you're supposed to understand that there's things that God sees as clean and things that God sees as unclean. En daarom moet jij dus begrijpen dat er dingen zijn die God ziet als rein en andere dingen die God als onrein ziet. And just like in Egypt, he made a distinction between Egypt and his people that lived in Goshen. En net zoals hij in Egypte onderscheid maakte tussen de inwoners van Egypte en de mensen die in het land Gozen woonden. When he gathers his people from the nations of the world, he's going to make that distinction again. Als hij de mensen zal verzamelen uit alle hoeken van de aarde, dan gaat hij opnieuw dat onderscheid maken. We are told that creation happened over 7 days. Er is ons geleerd dat de schepping in 7 dagen plaatsvond. And on the 7th day, the one that created the heavens and the earth rested. En op de 7e dag, toen rustte degene die de hemelen en de aarde heeft gemaakt. Well, do you know who it says in John chapter 1 verse 3 Weet jullie wat er staat in Johannes 1 vers 3 and verse 10, en vers 10? which Paul repeated in Colossians chapter 1 En Paulus haalt dat aan in Colossense 1, verses 15 and 16, vers 15 en 16. that Yeshua created the heavens and the earth. Daar staat dat Yeshua de hemelen en de aarde heeft gemaakt. And so we're told in Psalm chapter 90 verse 4 En in Psalm 19 vers 4, that one day to the Lord is as yesterday. daar lezen we dat 1 dag voor de Heer is als gisteren. So quoting Psalm chapter 90 verse 4, Dus als we Psalm 90 vers 4 citeren, it says in 2 Peter chapter 3 and verse 8, dan staat er in 2 Petrus 3 vers 8, it says, "Don't be ignorant er staat, wees niet onwetend, that one day is with the Lord 1,000 years, and 1,000 years as one day." dat 1 dag voor de Heer is als 1000 jaar en 1000 jaar als 1 dag. And then it says in verse 10, "But the day of the Lord." En in vers 10 wordt dat de dag van de Heer genoemd. Quoting Psalm chapter 90 verse 4, En daarbij citeert hij Psalm 90 vers 4. "Don't be ignorant Wees niet onwetend, that one day is with the Lord 1,000 years, and 1,000 years is one day." dat 1 dag bij de Heer is als 1000 jaar en 1000 jaar als 1 dag. Verse 10, "But the day of the Lord." En vers 10, maar de dag van de Heer. So you put the thought together, how long are we being told is the day of the Lord? Dus hoe lang wordt ons geleerd dat de dag van de Heer duurt? 1,000 years. 1000 jaar. And so, given that a day equals 1,000 years, En als we dus ervan uitgaan dat een dag 1000 jaar duurt, the creation is a prophecy. dan is ook de schepping een profetie. That there's, from the time of Adam and Eve Dat vanaf de tijd van Adam en Eva, till the time of the beginning of the 1,000-year Messianic era, totdat het Messiaanse vrederijk zal beginnen, there's 6,000 years to time. dat er 6000 jaar zijn. If you calculate the information that the Bible gives you, En als je de informatie die de Bijbel aan je geeft berekent, from Adam and Eve to the first coming of Yeshua, 4,000 years. dan is het tussen de tijd dat Adam en Eva werden geschapen en de eerste komst van de Messias 4000 jaar. And now there's been 2,000 years since. En sinds die tijd zijn er 2000 jaar voorbij And gegaan. so, the God of Israel made his creation so it would work for 6 days. Dus de God van Israël heeft zijn schepping zo gemaakt dat hij 6 dagen werkte. And in the end, his creation is going to take Sabbath. En op het eind zal de schepping ook Sabbat nemen. So 6 days shall you work, on the 7th day you shall keep the Sabbath, is embedded in creation. Dus dat je 6 dagen werkt en op de 7e dag een Sabbat hebt, dat ligt al vast in de schepping. So if you don't keep the Sabbath, you're rejecting creation. Dus als je de Sabbat niet houdt, dan wijs je de schepping af. You get that thought? If you don't Snapt u keep wat the ik bedoel? Sabbath, you're rejecting and polluting
creation. Als je de Sabbat niet houdt, dan wijs je de schepping af. So, are you aware that most people who don't believe in following the Torah, Wist u dat de meeste mensen die niet geloven dat ze de Torah moeten volgen, most people who don't keep the Sabbath, en dat de meeste mensen die de Sabbat niet vieren, they believe in evolution, dat zij in evolutie geloven. or they have evolutionary thinking. Want ze hebben een evolutionair gedachte in hun hoofd. And you know, we have evolutionary thinking in the church. En er is ook evolutionair gedachtegoed in de kerk. But if we use the word evolution, Maar als we het woord evolutie gebruiken, then we'll reject it. dan wijzen we het af. So you know what we use instead of evolution? Dus weet je wat we in plaats daarvan gebruiken? Progressive revelation. Progressieve, voortgaande openbaring, voortschrijdend inzicht. You know, what God gave here, Dus wat God hier heeft gegeven, later on was progressive revelation. wat er dan later in staat, dat is voortschrijdend inzicht. And as we progressively learned, En als we zo voortschrijdend leren, we did away with that which was old. dan hebben we dat oude achter ons gelaten. You know, we evolved in our thinking. En we zijn in ons denken geëvolueerd. And we arrived at Christ. En we zijn bij Christus And we uitgekomen. put away the law. En de wet is weggedaan. And we don't keep the Sabbath. En we hebben niks meer met de Sabbat. And so if we go back to Genesis in chapter 2, En als we dus kijken naar Genesis 2, it says in verses 1 through 3, you can read it. dan staat in vers 1 tot 3. Zo zijn de hemel en de aarde voltooid en heel hun legermacht. Toen God op de zevende dag zijn werk dat hij gemaakt had voltooid had, rustte hij op de zevende dag van al zijn werk dat hij gemaakt had. En God zegende de zevende dag en heiligde die, want daarop rustte hij van al zijn werk dat God schiep door het te maken. Now, I don't understand Dutch. No. Hij zegt, ik begrijp geen Nederlands. So I want you to translate for me, okay? Zo, dus ik moet het even voor hem vertalen. Okay, so in verse 1, where it says the heavens and the earth were finished, what does it say in Dutch? So you translate what it says in Dutch to me in English. Does it say it was finished? Yes. Okay, what about verse 2, where it says on the seventh day God ended his work? Is it the Dutch word ended? In Dutch it's the same word as in the first verse. Okay, So it's was finished. completed. Was completed. Yeah. Okay, now if you look at that in the Hebrew, it got translated as finished or was completed. Oké, dus hij vraagt mij een aantal woorden hoe het in mijn Nederlandse vertaling staat. Maar in het Hebreeuws dan zijn er verschillende woorden voor. For those of you who want to follow along with me in a more technical manner, Dus als de mensen die mij meer op een technische manier mee kunnen and you know what a Strong's Concordance is, en als u bekend bent met Strong's, you can look up the Hebrew word or the Greek word. dan kunt u het Hebreeuws en het Griekse woord daarvan opzoeken. So this would be the Strong's number 3615. En dit is het Strong's woord 3615. And it's the Hebrew word kala. En dat is het Hebreeuwse woord kala. Now, the Hebrew word for bride is kala. Het Hebreeuwse woord voor bruid is kala. So the same word that's used here for finished is the same Hebrew word for bride. It's got the same letters. Dus het woord dat hier wordt gebruikt voor voltooid, dat is het Hebreeuwse woord kala. Het heeft tenminste dezelfde letters. So you could read that on the Sabbath, what was completed was a bride. Dus je kan het ook zo lezen dat op de Sabbat de bruid werd voltooid. Now, the Hebrew, yeah, go ahead. The Hebrew word for marriage Het Hebreeuwse woord voor huwelijk is kedushin. is kedushin. And the root letters of kedushin, En de stamletters van dat woord, and I'll say it slow, en hij zegt het even langzaam. kedushin, Kedushin. have the same letters as holy, Die bevatten dezelfde letters als het woord voor heilig. which is kadosh. Want dat is kadosh. Kedushin, kadosh. And so the concept in Hebrew is a bride is related to being holy. Dus het Hebreeuwse concept wil laten zien dat een bruid een verband heeft met heilig. So what does it say in Genesis chapter 2 verse 3? Dus wat staat er in Genesis 2 vers 3? On the seventh day he sanctified it.
Dat hij op de zevende dag het heiligde. It's the Hebrew word kadosh. Het Hebreeuwse woord kadosh. Or kadesh. Of kadesh. And so you can read the seventh day of creation. Dus je kunt lezen dat de zevende dag van de schepping, regarding the Sabbath, de Sabbat, it's going to be at that time after 6 days. Dus op dat moment, na 6 dagen, that the Creator is going to have a bride that is holy. Na die 6 dagen heeft de Schepper een bruid die heilig is. And so he wants us to celebrate the Sabbath because it's a remembrance of creation. Dus hij wil dat wij de Sabbat vieren omdat het ons herinnert aan de schepping. But what he did in creation, he's prophesying about what will be at the end. Maar wat hij met de schepping deed, dat is een profetie van wat hij in het eind gaat doen. And this has to be communicated to each generation till we get to the end of days. En dat moet aan elke generatie worden doorgegeven tot het einde van de dagen. And so now, if we go to Deuteronomy in chapter 5 and verse 15. We gaan naar Deuteronomium 5 vers 15. It says, "Remember that you was a servant in the land of Egypt, and that the Lord your God brought you out through a mighty hand and a stretched out arm." Want u zult in gedachten houden dat u slaaf geweest bent in het land Egypte. En dat de eeuwige uw God u vandaar uitgeleid heeft met sterke hand en uitgestrekte arm. Therefore keep the Sabbath day. En houd daarom de Sabbat in eer. So it speaks about the coming out of Egypt. Dus het gaat over de uittocht uit Egypte. Keep the Sabbath day. En dat je de Sabbat daarom moet houden. The Sabbath is a remembrance of the historical Egyptian exodus. Dus de Sabbat herinnert aan de historische uittocht uit Egypte. So now if you go to Exodus in chapter 31. En dan Exodus 31. It says in verse 14. En dan staat daar in vers 14. You shall keep the Sabbath. It is holy unto you. Verse 14, Exodus 31, verse 14. I thought you would continue. U moet de Sabbat in acht nemen, want die is voor u heilig. Then in verse 15, 6 days may work be done, but the seventh is the Sabbath of rest. En dan staat er in vers 15, 6 dagen zal er werk verricht worden, maar op de zevende dag is het Sabbat, een volledige rust. So verse 16. En vers 16. Says, therefore the children of Israel shall keep the Sabbath. Daarom moeten de kinderen van Israël de Sabbat in acht nemen. And then in verse 17 it says, en in vers 17, it is a sign between me and the children of Israel forever. Er staat dat het een eeuwig teken is tussen de vader en de Israëlieten. For in 6 days the Lord made heaven and earth, and on the seventh day he rested and was refreshed. Want de eeuwig heeft in 6 dagen de hemel en de aarde gemaakt. En op de zevende dag heeft hij gerust en zich verkwikt. This says that the Sabbath is a remembrance of creation. Dus hier staat dat de Sabbat een herinnering is aan de schepping. Deuteronomy chapter 5 verse 15, the Sabbath is a remembrance of the children of Israel coming out of Egypt. En in Deuteronomium 5 vers 15 lazen we dat de Sabbat een herinnering is aan de uittocht uit Egypte. So the Creator created the world in 6 days. Dus de schepper maakte de wereld in 6 dagen. And then he rested. En daarna rustte hij. The children of Israel were in bondage to Egypt. En de kinderen van Israël waren in slavernij in Egypte. So he redeemed them from their bondage. En hij verloste hun uit hun slavernij. You know, that's hard labor, that's work. Dat is hard werken. And so he says, now rest. En hij zei, nu mogen jullie rusten. And see, the God of Israel was keeping his Sabbath. En de God van Israël hield zich aan zijn Sabbat. And so he wants us to do the same. En hij wil dat wij dat ook doen. And so at Mount Sinai there was a marriage. Dus op de berg Sinaï was er een huwelijk. We're told about that in Jeremiah chapter 2 verse 3. Daarover lezen we in Jeremia 2 vers 3. So let's read that. Jeremiah Dus we gaan dat ook even lezen. Chapter 2 and verse 3. Israel was holiness under the Lord and the first fruits of his increase. Israël was heilig voor de eeuwige, de eersteling van zijn opbrengst. But now we're going to go back to verse 2. En dan gaan we naar vers 2. It says, thus says the Lord, I remember you, the kindness of your youth, the love of your espousal when you went after me in the wilderness.
Zo zegt de eeuwige, ik denk aan u, aan de genegenheid van uw jeugd, aan de liefde van uw bruidsdagen, toen u achter mij aanging in de woestijn. A spousal is marriage. En de bruidsdagen, dat heeft te maken met het huwelijk. And so today, when you get married, most often there's an exchange of a wedding ring. Dus vandaag de dag, als we gaan trouwen, dan worden er meestal trouwringen uitgewisseld. So let me show you how the Sabbath is interpreted in Exodus chapter 31 and verse 17. Dus ik ga uitleggen hoe de Sabbat wordt geïnterpreteerd in Exodus 31. It says, "It is a sign between me and you." Daar staat, het is een teken tussen mij en u. So because there was a marriage at Mount Sinai, Dus omdat er een huwelijk was op de berg Sinaï, this is interpreted as the Sabbath is the wedding ring of the relationship. daarom wordt het uitgelegd dat de Sabbat de trouwring is van die relatie. And have you noticed that whenever people keep the Sabbath, they identify with what happened at Mount Sinai? En is je wel eens opgevallen dat mensen die de Sabbat houden zich identificeren met wat er bij de berg Sinaï And when gebeurde? they don't keep the Sabbath, they don't identify with what happened at Mount Sinai? En als ze de Sabbat niet houden, dan identificeren ze zich niet bij datgene wat op de See, berg Sinaï when they gebeurde. throw away their wedding ring, they throw away the understanding of their marriage. Dus als ze de trouwring weggooien, dan gooien ze het begrip van hun huwelijk weg. Now, look what it says in Revelation chapter 5 and verse 10. We kijken naar Openbaring 5 vers 10. It says, "He's made us unto our God kings and priests, and we will reign on the earth." He's made us unto our God kings and priests, and we will reign on the earth. Er staat, en u hebt ons voor onze God gemaakt tot koningen en priesters, en wij zullen als koningen regeren over de aarde. So when Yeshua comes and sets up his kingdom, Dus als Yeshua terugkomt en zijn koninkrijk sticht, he's going to rule and reign in his kingdom dan zal hij regeren in zijn koninkrijk with his bride. samen met zijn bruid. He's coming for his bride, Hij komt terug voor zijn bruid and he's going to rule and reign with her. en hij gaat samen met haar regeren en heersen. Now, Yeshua is the king Yeshua is de koning, of kings. de koning der koningen. So his bride's going to rule with him, Dus als zijn bruid met hem gaat regeren, and spiritually she's going to have a status of a king and a priest. dan zal ze een geestelijke status hebben van koning en priester. And so Yeshua has invited all of us to be his bride. Dus Yeshua nodigt ons allemaal uit om zijn bruid te zijn. He wants all of us to rule and reign with him. Hij wil dat wij allemaal met hem regeren als koningen. However, are you familiar that somewhere in the Bible it says the following? Maar kent u het volgende vers uit de Bijbel? My people perish for a lack of knowledge. Mijn volk gaat verloren door gebrek aan kennis. Do you know that's not the whole verse? Wist u dat dat niet het hele vers is? We're going to go to Hosea chapter 4 and verse 6. We gaan naar Hosea 4 vers 6. And I'm going to show you the whole verse. Ik ga het hele vers voorlezen. It says, "My people are destroyed for a lack of knowledge." Hosea chapter 4, verse 6. Yes. My people are destroyed for a lack of knowledge. Mijn volk is uitgeroeid omdat het zonder kennis is. Because you've rejected knowledge, I will reject you. Omdat u de kennis verworpen hebt, heb ik u verworpen. And you will not be a priest to me. Om als priester voor mij te dienen. Because you have forgotten the Torah of your God, Omdat u de wet van uw God hebt vergeten, I will forget your children. zal ik ook uw kinderen vergeten. That's the whole verse. Dat is het hele vers. So the knowledge that we're rejecting is the knowledge of his Torah. Dus de kennis die wij afwijzen is de kennis van zijn Torah. So what did he say in his Torah regarding children? Dus wat zei hij in zijn Torah over kinderen? You shall teach your children diligently. Hij zei, je moet je kinderen ijverig onderwijzen. And so the Torah is supposed to be taught to our children, Dus de Torah moet aan onze kinderen worden onderwezen. so they'll know the ways of the Lord. Zodat ze de wegen van de Heer kennen. And so if you don't teach the Torah to your children, Dus als je de Torah niet aan je kinderen onderwijst, you're rejecting him. dan wijs je hem af. So he says, I'm going to reject your children. En hij zegt, dan zal ik jouw kinderen afwijzen. In other words, your children won't know the ways of the Lord.
Met andere woorden, je kinderen zullen dan de wegen van de Heer niet kennen. And we are living in a generation, in a society, En wij leven in een generatie en in een maatschappij that compared to the last generation or the generation before it, die, als we die vergelijken met de laatste generatie en de generatie daarvoor, as it relates to our children and them knowing the Lord, en als we het hebben over onze kinderen en in hoeverre zij de Heer kennen, we've lost our children. dan zijn we onze kinderen kwijtgeraakt. We've lost our children in America. Dan zijn we in Amerika onze kinderen kwijtgeraakt. One half of children in America are not even sure that there is a God. De helft van de kinderen in Amerika weet niet eens zeker of er wel een God is. Let alone knowing how to worship him. En laat staan dat ze weten hoe ze hem moeten aanbidden. And so the Sabbath was given so that we would understand that God's going to have a bride. Dus de Sabbat is aan ons gegeven, zodat wij begrijpen dat God een bruid zal hebben. That he's going to rule and reign with. Met wie hij samen zal regeren. When the earth rests. Als de aarde zal rusten. For 1000 years. Voor 1000 jaar. And Messiah rules and reigns. En de Messias zal regeren. And Messiah and his bride. En de Messias samen met zijn bruid. Is going to be teaching the Torah. Die zullen de Torah onderwijzen. To all nations. Aan alle volken. From Jerusalem. Vanuit Jeruzalem. As it says in Isaiah chapter 2 verse 3. Want dat staat in Jesaja 2 vers 3. So that's just a little teaching. Okay, een klein stukje onderwijs tussendoor. On how the Sabbath teaches you about the Messiah. Zodat u kunt zien dat de Sabbat ons onderwijst over de Messias. So do you think these are some things that we should have an understanding of? En vindt u het belangrijk dat we deze dingen begrijpen? So we've lost that understanding. Want we zijn dat begrip helemaal kwijtgeraakt. And what do we replace it with? En waar vervangen we dat begrip mee? The pre-trib rapture. De opname. And so the annual festivals teach about the second coming of the Messiah. En de jaarlijkse feesten leren ons over de tweede komst van de Messias. And he's going to gather his people from the nations, and it's going to be at Passover. En hij zal zijn volk verzamelen uit de volken met Pesach. And so this is some of the things that Paul was referring to here in Colossians chapter 2 verse 17. Dus dit is maar een aantal van de dingen waar Paulus het hier over heeft in Colossenzen 2 vers 17. Now, do y'all remember that man we were talking about? Weet u nog die man waar we het over hadden? That was trying to espouse the traditions of men and the philosophies of men. Die je wilde beïnvloeden met menselijke tradities en menselijke bepalingen. Because let me remind you that in Colossians chapter 2 verse 4. Want in Colossenzen 2 vers 4. It's talking about this man. Dan gaat het over die man. Who's beguiling you with enticing words. Die u misleidt met mooi klinkende redeneringen. According to the traditions of men. Volgens de tradities van mensen. And not after the Messiah. En niet volgens de Messias. So Messiah is doing away with man-made decrees and philosophies. Dus de Messias die schaft menselijke filosofieën en bepalingen af. And then you're not supposed to let this man judge you. En die man, die persoon, die moet je niet laten oordelen. And how you keep the commandments of God. Next slide. En hoe jij de geboden van God onderhoudt. Next slide. And now we're going to continue looking at this man. En we gaan nu verder om te kijken naar die persoon. In verse 20. In vers 20. Where Paul said. En daar zegt Paulus. At the end of the verse. Why, as though living in the world, you are subject to dogma, man-made traditions and philosophies. Waarom laat u zich dan, alsof u nog in de wereld leeft, bepalingen opleggen? En bepalingen, dat zijn dogma's, menselijke inzettingen. And then he made it clear what he was talking about in verse 22. En in vers 22 verduidelijkt hij wat hij wil zeggen. Subject to ordinances after the commandments and doctrines of men. Volgens de geboden en leringen van mensen. So he's not talking about the Torah. Dus hij heeft het niet over de Torah. And so this is what we quote Colossians chapter 2 verse 14. En dit zijn de teksten die we aanhalen, Colossenzen 2 vers 14. In verses 16 and 17 to try to say, see, that's our proof text. In 16 en 17 om te zeggen, dit is onze bewijstekst. He nailed the Torah to the cross. Hij heeft de Torah aan het kruis genageld. So the problem is in our understanding, not what Paul is saying.
Dus het probleem is dat wij niet goed begrijpen wat Paulus zegt. And so Paul could be talking about any man-made philosophy. Dus Paulus kan het hier hebben over elke menselijke filosofie. But what else might he be referring to? Maar waar kan hij nog meer aan refereren? That's what we're going to cover next. Dat gaan we nu behandelen. You see, it's in my opinion Want volgens mij, that if you do not have a kindergarten understanding of Judaism, als je geen kleuterschoolbegrip hebt van het Jodendom, you can't understand Paul, dan kan je Paulus niet begrijpen. and you can't understand the New Testament. En dan kan je het Nieuwe Testament niet begrijpen. And so now we're going to give you a kindergarten understanding of Judaism. Dus we gaan u iets bijbrengen over de basisprincipes van het Jodendom. It's basically this. En het komt er hierop neer. The rabbis teach that at Mount Sinai there were 2 Torahs given. De rabbijnen onderwijzen dat er op de berg Sinaï 2 Torah's werden The gegeven. written, which we De understand, geschreven, die wij kennen, but also what they call the oral Torah. maar ook de mondelinge leer. The oral Torah is what the rabbis call the interpretation of the written text. En de rabbijnen noemen die mondelijke Torah de uitleg van de tekst. And they say that God gave them authority to interpret the written text. En zij zeggen dat God hun de autoriteit heeft gegeven om de geschreven tekst te interpreteren. And in the Talmud it says that God himself En in de Talmud staat dat God zelf must follow the rulings of the rabbis. de regels van de rabbijnen moet gehoorzamen. And so, if you understand that Yeshua gave the Torah at Mount Sinai, Dus als je begrijpt dat Yeshua de Torah aan ons gaf op de berg Sinaï, and that the New Testament is the Torah written upon our heart, en dat het Nieuwe Testament de Torah is die op ons hart wordt geschreven, with the help of the Holy Spirit, met de hulp van de Heilige Geest. and it said in Ezekiel chapter 36, verses 26 and 27, Ezekiel 36 vers 26 en 27 staat: I will take away the stony heart Ik zal het stenen hart wegnemen and give you a heart of flesh, en ik zal u een hart van vlees geven. and I will put my spirit within you, En ik zal mijn geest in uw binnenste geven. my spirit within you, Mijn geest in uw binnenste. and cause you to keep my commandments and my laws. Waardoor u mijn inzettingen en wetten zult onderhouden. And so now we have a choice of how we follow the Torah. Dus we hebben nu een keus hoe we de Torah gaan volgen. And once you start to understand what I'm explaining to you now, En als je begrijpt wat ik nu aan u probeer uit te leggen. the debate that Yeshua had with the Pharisees in the Gospels, En het gaat over de discussies die Yeshua had met de Farizeeën in de evangeliën. and the issue that Paul is addressing in his letters, En de kwesties die Paulus aanhaalt in zijn brieven. is not if you should follow the Torah, Dan gaat het er niet om of je de Torah moet volgen. but the proper way to follow the Torah. Maar de juiste manier om de Torah te volgen. We have the same issue in this movement. En binnen de Messiaanse beweging is dezelfde kwestie aan de orde. Because your first step is to be aware that you are supposed to follow the Torah. Want de eerste stap die je zet is dat je je bewust wordt dat je de Torah moet volgen. Let's say you become convinced of that through this conference. En laten we zeggen dat je door deze conferentie daarvan overtuigd raakt. Then tomorrow you start thinking, Dan denk je morgen misschien, how am I supposed to do it? hoe moet ik dat doen? How am I supposed to do it? Hoe moet ik dit doen? What am I supposed to do? Wat moet ik doen? So the issue is not if you should do it. Dus dan gaat het er niet meer om of je het For moet you it doen. becomes how you should do it. Maar dan wordt het voor jou hoe je het moet doen. And so that was the issue that Yeshua was facing with the Pharisees, En dat was precies waar Yeshua het over had met de Farizeeën. and what Paul was addressing. En waar Paulus het over had. And so to Judaism, Dus in het Jodendom, how you should follow the Torah hoe je de Torah moet volgen, is do what the rabbis say. dat is doen wat de rabbijnen And zeggen. in Orthodox Judaism, En in het orthodoxe Jodendom, you are not permitted to do something independently. dan mag je niet iets onafhankelijk doen. You must follow and do what the rabbis say. Je moet volgen en doen wat de rabbijnen zeggen. Now, this is in contrast and in conflict with Yeshua gave the Torah, and we follow his Torah by his Spirit. En dat is in contrast en in tegenstelling en in conflict met het feit dat Yeshua zei: ik geef de Torah en ik laat je zien hoe je het moet doen. So this becomes the debate and the argument. En daar gaat het discussie over.
So now let me show you from Pirkei Avot, Ik ga nu een stukje laten zien uit de Pirkei Avot. which means the sayings of the Dat fathers, zijn de leringen van de vaderen. chapter 1, verse 1. Hoofdstuk 1, vers 1. So this is the basic principle of Judaism. Dus dat is een basisprincipe van het Jodendom. They explain the following. Zij leggen het als volgt uit. Now, this does not mean that I agree with it. En ik wil daarmee niet zeggen dat ik het hiermee eens ben. I'm just telling you what they believe. Ik laat jullie alleen zien wat zij geloven. So they say Moses received the Torah at Mount Sinai, Er staat, Mozes ontving de Torah op de Sinaï. and he transmitted it to Joshua, En hij gaf die door aan Jozua. and Joshua to the elders, Jozua gaf het door aan de and oudsten. the elders to the prophets, De oudsten aan de profeten. and the prophets to the men of the great assembly, En de profeten gaven het door aan de mannen van de grote vergadering. i.e. Ezra, Nehemiah, and people like that. Ezra, Nehemia en mensen zoals dat. And ultimately they to the rabbis. En uiteindelijk gaven zij het door aan de rabbijnen. And then they say that they taught En ze zeggen dat zij het volgende 3 leerden. things. 3 dingen. Be deliberate in judgment and following the Torah. Wees bedachtzaam in oordelen. Make many students of the Torah. Maak veel studenten. And here's the key. Put a fence around the Torah. En hier gaat het om. Ze zeggen ook, maak een beschermend hek om de Torah. So the rabbis define that fence. Dus de rabbijnen die geven de definitie van dat hek. Now, I'm sure you know what a fence is. Ik denk dat u wel weet wat een hek is. But let me give you an example of a fence. Maar ik geef u een voorbeeld van een hek. Let's say you don't want your child to put their hand on a hot stove, Stel je voor dat je niet wil dat je kind zijn hand op een hete kachel legt. because their hands will get burnt. Omdat zijn handen dan verbrand And raken. so you might say to your child, don't go near the stove and put your hand on the burner. Dus dan zeg je misschien tegen je kind, kom niet in de buurt van de kachel en leg je hand niet op de kachel. Well, let's say you think that there's a chance that your child might do that. Nou, laten we zeggen dat jij denkt dat je kind het misschien toch gaat doen. I mean, you don't even want to take the chance. Je wil zelfs niet het risico nemen. So instead of telling them, don't go to the stove and put your hand on the burner, Dus in plaats van dat je zegt, ga niet naar de kachel en leg je hand erop, you tell them, don't go in the kitchen. zeg je, ga niet in de keuken. So when you say don't go in the kitchen, you've now made a fence. En daarmee, dat je zegt, ga niet in de keuken, daarmee heb je een hek gemaakt. Because if they don't go in the kitchen, they won't go near the stove. Want als ze niet bij de keuken komen, komen ze ook niet bij het fornuis. And so now the rabbis now call don't go into the kitchen. Dus het is net alsof de rabbijnen ook zeggen, ga niet in de keuken. They call that the commandment of God. En dan zeggen ze, dat is het gebod van God. And that becomes what they try to make everyone follow. En ze proberen dat iedereen dat gebod gaat volgen. And wherein you can go into the kitchen, En je mag wel in de keuken komen, it's just don't put your hand on the hot stove. maar je mag je hand niet op dat hete ding leggen. Now I'm going to share you a quote from the Talmud. En nu ga ik iets citeren uit de Talmud. And this comes from Pesachim 115a. Pesachim 115a. And I'm going to read the first basically 4 lines fast. De eerste 4 regels ga ik even snel doorheen. And I'm going to try to make it in easy language. Ik ga het even wat makkelijker proberen te maken. But as it's written, it says, and even on the view that precepts cannot nullify each other, that applies only to a biblical precept with a biblical precept. En zelfs bij de zienswijze dat voorschriften elkaar niet kunnen annuleren, geldt dat alleen voor een Bijbels voorschrift naast een Bijbels voorschrift. In other words, a verse in the Bible cannot contradict another verse in the Bible. Met andere woorden, een vers uit de Bijbel kan niet in tegenspraak zijn met een ander vers uit de Bijbel. And then it says, or a rabbinical precept with a rabbinical precept. Of een rabbijns voorschrift naast een rabbijns voorschrift. In other words, what they say is a rabbinical ruling cannot contradict a previous rabbinical ruling. En daarmee willen ze zeggen, iets wat de rabbijnen voorschrijven kan niet in strijd zijn met iets wat eerder door rabbijnen is voorgeschreven. But then it says, but in the case of a scriptural and a rabbinical, Maar in het geval van een Bijbels en een rabbijns voorschrift, in other words, if I have a Bible verse, met andere woorden, als ik een Bijbelvers heb and I have a ruling by the rabbis, en ik heb een regel van de rabbijnen, the rabbinical one, dan is dat voorschrift van de rabbijnen, the ruling of the rabbis, comes and nullifies what is in the written text. dat annuleert het voorschrift van de Bijbel.
And so this is a kindergarten understanding of following Orthodox Judaism or the rabbis. Dus dit is een van de basisdingen binnen het orthodoxe Jodendom. And so this is what Paul was trying to have the people, the non-Jews, not follow. En Paulus probeerde de niet-Joden dit niet te laten volgen. And guess what? We got the same issue here today. En weet This je is not wat? 2000 years ago. Wij hebben nog steeds daarmee te maken. Het is net als 2000 jaar geleden. I mean, in this movement, once you understand you should follow the Torah, Want binnen deze beweging, op het moment dat je begrijpt dat je de Torah moet volgen, let me tell you what a minority of people do. laat me je vertellen wat de minderheid van de mensen doet. They go, yes, I need to follow the Torah. I see it. I need to follow the Torah. En dan zeggen ze, ja, ik weet, ik ga de Torah volgen en ik ga het doen. I was taught wrong. En ik heb het verkeerd geleerd. The Torah, the Torah. De Torah, de Torah. Let's see, how am I going to learn how to follow the Torah? Laat me eens even zien, hoe moet ik leren hoe ik Torah moet volgen? Well, let's see, I could go to church. Ik zou naar de kerk kunnen gaan, But they don't follow the Torah. maar zij volgen de Torah niet. No, I can't do that. Dus dat kan ik niet doen. I don't really completely understand it myself. Ik begrijp het zelf ook niet helemaal. And so, let's see, who follows the Torah? Even kijken, wie volgt de Torah? I think the Jews do. Hé, de Joden, die doen dat. Okay, well, I wonder what the Jewish perspective is on this. Ik ga eens even kijken wat het Joodse perspectief hierop is. I wonder what the rabbis say. Ik ga eens even kijken wat de rabbijnen hiervan And so they zeggen. say, well, let me show you the Hebrew. En ze zeggen, ga je even naar het Hebreeuws kijken. Christians misunderstand the Hebrew. Want de christenen, die begrijpen het Hebreeuws And they verkeerd. try to use that verse to say that Yeshua is the Messiah. En ze proberen dat vers te gebruiken om te zeggen dat And if Yeshua de you really Messias understood the is. Hebrew, En als ze echt dat Hebreeuws zouden then begrijpen, Yeshua is not the Messiah. dan zouden ze weten dat Yeshua niet de Messias is. So they start thinking, well, I was told wrong about the Torah. En dan denken ze, ja, over de Torah ben ik verkeerd onderwezen. Maybe I've been told wrong about the Messiah too. Misschien ben ik ook verkeerd onderwezen over de So, Messias. but I do know I'm supposed to follow the Torah. Maar ik weet wel hoe ik de Torah moet volgen. So, I think I'll convert to Judaism. Dus ik denk dat ik me ga bekeren tot het Jodendom. And so, is it fully explained to them all the beliefs of Judaism and that the rabbis put the oral law above the written law? En dan raken ze bekend met het Jodendom, dat de rabbijnen de mondelinge leer boven de geschreven leer zetten. And that God himself must listen to the rabbis? En dat God zelf moet luisteren naar de rabbijnen. No, they just think, well, they know more than me. I'll just do what I'm supposed to do. Dat beseffen ze misschien onvoldoende. En ze zeggen van, nou, zij weten meer dan ik, dus ik zal het maar gewoon doen. And so, I know people that have done this. Dus ik ken mensen die dat hebben gedaan. You may know people that's done this. Misschien kent u mensen die dat hebben gedaan. So this is the issue that Paul is passionate about. En daar is Paulus dus zo gepassioneerd over. Because see, he was following the Torah in that system. Want hij was een volger van de Torah in dat systeem. That's how he grew up. Zo groeide hij op. But then he encountered the Messiah on the road to Damascus. Maar toen kwam hij de Messias tegen op de weg naar Damascus. And then he says in the book of Galatians, he went by himself to rethink through things for a while. En toen in Galaten staat dat hij bij zichzelf de volgende dingen dacht. And he said it took him many years. En hij zei dat hij er heel veel jaren voor nodig had. And if you really look at all the things that Paul said, En als je kijkt naar alle dingen die Paulus zegt, he saw Yeshua in the Torah and the prophets. dan weet je dat hij Yeshua in de profeten en in de Torah zag. And you can see what he says about the Messiah throughout his writings. En in de loop van zijn brieven zie je hoe hij spreekt over de Messias. And if we had 6, 7, 8 hours, En als we 6, 7, 8 uren zouden hebben, that's what I've done in this PowerPoint presentation, show you every little detail of what Paul said. dan zou ik je elk kleine detail hebben laten zien wat Paulus zei. Not only about the Torah, but about the Messiah. Niet alleen over de Torah, maar ook over de Messias. But I'll give you one verse to try to prove my point. Maar ik geef jullie 1 vers om mijn punt te maken. In Acts chapter 28, In Handelingen 28, in verse 23, in vers 23, you can read the whole thing. en nadat zij voor hem een dag vastgesteld hadden, kwamen er velen naar de plaats waar hij verbleef. Hij legde het koninkrijk van God aan hen uit en getuigde ervan. En hij probeerde hen van 's morgens vroeg tot de avond toe, zowel uit de wet van Mozes als uit de profeten, te bewegen tot het geloof in Jezus. So,
Paul was having a conversation with the Jewish authorities in the synagogues. Dus Paulus die was in gesprek met de Joodse autoriteiten in de synagogen. And he was trying to show them out of the Torah and out of the prophets. En hij probeerde hen uit de wet van Mozes en uit de profeten te laten zien, From morning to evening, van de morgen tot de avond, that the Torah and the prophets dat zowel de Torah als de profeten spoke of Yeshua and that he's the Messiah. over Yeshua spreken, dat hij de Messias is. Paul didn't see Yeshua in the Torah and the prophets before the road to Damascus. Voordat hij op de weg naar Damascus die ontmoeting had, had hij dat niet gezien, dat de Messias in de Torah en de profeten zat. And so Paul said in Romans chapter 7 verse 22, Dus in Romeinen 7 vers 22. Romans chapter 7 verse 22, Ja, 7 vers I 22. delight in the Torah of God after the inward man. Ik verheug mij in de wet van God naar de innerlijke mens. In other words, the one that had the indwelling Holy Spirit. Met andere woorden, de mens met de inwoning van de Heilige Geest. So Paul did not throw away the Torah. Dus Paulus gooide de Torah niet weg. He changed the way in which he followed the Torah. Hij veranderde de manier waarop de Torah moest worden gevolgd. Instead of looking at the rabbis as the authority, En in plaats van dat er naar de rabbijnen werd gekeken als autoriteit, he looked at Yeshua as the authority. keek hij naar Yeshua als de autoriteit. Instead of looking for the rabbis for guidance on how to follow the Torah, En in plaats van dat hij de rabbijnen vroeg om ze te leiden in het volgen van Torah, because in case you don't know this, want misschien weet u dit niet, the rabbis define 39 categories of work. de rabbijnen hebben namelijk 39 definities van werk. And you are forbidden to follow the 39 categories of work on the Sabbath. En die 39 categorieën van werk mag je op de Sabbat niet doen. So, for example, I see some of you have notepads and pens and pencils. Dus ik zie dat een aantal van u een schriftje heeft en een pen vasthoudt. You probably had them yesterday. En waarschijnlijk had u dat gisteren ook. Well, the rabbis define you writing on a piece of paper as work. Dus de rabbijnen die zeggen dat als jij op een stukje papier schrijft, dat dat werk is. You're not allowed to do that on the Sabbath. En dat mag je niet doen op Sabbat. No, somebody probably turned on the lights yesterday. En waarschijnlijk heeft iemand gisteren het licht aangedaan. You're not allowed to do that on the Sabbath. Dat mag je op de Sabbat niet doen. So does it say in the first 5 books you're not allowed to take a pencil and write on a piece of paper? Maar staat er in de eerste 5 boeken dat we geen pen mogen vasthouden en op papier mogen schrijven? See, this is what Yeshua called heavy burdens. En dat is wat Yeshua zware lasten noemt. The Torah wasn't the heavy burden. De Torah is geen zware last. It was all the fences that the rabbis put around the Sabbath and other commandments. Het zijn de hekken die de rabbijnen om de Sabbat en de andere geboden hebben gezet. And so Paul was trying and he was passionate about getting non-Jews who believed that Yeshua is the Messiah. Dus Paulus die was vol vuur dat hij niet-Joden ervan wilde overtuigen dat Yeshua de Messias was. To follow his Torah in the proper way. En dat zijn Torah op de juiste manier zou worden gevolgd. And not be influenced by the peer pressure of the society. En dat ze niet werden beïnvloed door de druk van de maatschappij. When they went into the synagogues, Als ze de synagogen bezochten. where they were told to follow the Torah according to the teachings of the rabbis. Waar ze leerden dat de Torah gevolgd moest worden volgens de overleveringen van de rabbijnen. We're going to give you a couple more scriptures regarding this thought and we're going to end. Ik ga je nog een aantal Bijbelgedeelten laten zien. En daarna gaan we stoppen. In Matthew in chapter 15, In Mattheüs 15. Yeshua was asked a question in verses 1 and 2. In vers 1 en 2 wordt Yeshua een vraag gesteld. You can read. Toen kwamen enige schriftgeleerden en fariseeën uit Jeruzalem bij Jezus en zeiden: waarom overtreden uw discipelen de overlevering van de ouden? Want ze wassen hun handen niet als ze brood gaan eten. So the Pharisees asked Yeshua, why do your disciples not wash their hands before they eat? Dus de fariseeën vragen aan Yeshua: waarom wassen uw discipelen de handen niet voordat ze gaan eten? You see, it's a good idea to wash your hands before you eat. Want weet je, tuurlijk is het goed om je handen te wassen voordat je gaat eten. Because they might be and they probably are dirty. Want misschien en waarschijnlijk zijn ze vies geworden. But do you have to? Every single time? Maar moet je dat doen elke keer? Well, the rabbis say you must, every single time, wash your hands before you
eat. De rabbijnen zeggen dat je dat moet doen. Elke keer voordat je iets gaat eten, moet je je handen wassen. If you don't, you're not following the Torah. En als je dat niet doet, dan volg je de Torah niet. But there's no written commandment that says that. Maar er is geen geschreven gebod waarin dat staat. And then in Luke chapter 11, verse 38, In Lucas 11, vers 38. Luke chapter 11, verse 37 and 38. Vers 37 en 38 van Lucas 11. It says in verse 37 that Yeshua is having a meal with a Pharisee. Er staat in vers 37 dat Yeshua een maaltijd gebruikte met de Farizeeën. And then it says in verse 38 that the Pharisee was astonished that Yeshua did not wash his hands before he ate. En in vers 38 lezen we dat de Farizeeën zich erover verwonderden dat hij zijn handen niet gewassen had voor het eten. Why? Because the Pharisee thought that Yeshua was a good Torah-observant Jew. En waarom dan? Omdat de Farizeeën dachten dat Yeshua een goede Torah-houdende Jood was. And what do the rabbis teach if you're a good Torah-observant Jew? En wat onderwijzen de rabbijnen als je een goede Torah-onderhoudende Jood bent? You wash your hands before you eat. Dan was je je handen voordat je gaat eten. So how did Yeshua answer the question in Matthew chapter 15? Dus wat was het antwoord van Yeshua toen hij die vraag kreeg in Matthäus 15? He said, "Why do you transgress the commandment of God by your tradition?" Dan zegt hij Next daar, slide. Why do you transgress the commandment of God by your tradition? waarom overtreedt u het gebod van God door uw overlevering? And then he says in verse 9, En in vers 9 zegt hij, in vain they worship me, te vergeefs eren ze mij, teaching for doctrines the commandments of men. omdat zij leringen onderwijzen die geboden van mensen zijn. Teaching for doctrines, meaning this is the way that you follow God. This is the way you follow the Torah. Leringen onderwijzen, dat betekent, dit is de manier waarop je de Torah moet volgen. Dit is de manier waarop je God moet volgen. The commandments of men. Dat zijn menselijke bepalingen. And so in Matthew 15 verse 2, En in Matthäus 15 vers 2, the rulings of the Pharisees dan de wetten van de Farizeeën, is called the tradition of the elders. die worden de overlevering van de ouden genoemd in vers 2. Next, we're going to see that Yeshua referred to the teachings of the Pharisees or the rabbis En we zien dat Yeshua de leerlingen van de schriftgeleerden en de Farizeeën als volgt noemt. who he says in Matthew 23:2, sit in Moses' seat. Hij zegt dat die schriftgeleerde Farizeeën zitten op de stoel van Mozes. What does it mean you sit in Moses' seat? En wat betekent het nou om te zitten op de stoel van Moses Mozes? made rulings regarding the Torah. Mozes die heeft de regels van de Torah So opgeschreven. the Pharisees or the rabbis are making rulings regarding the Torah. Dus de Farizeeën die maakten ook regels uit de Torah. And Yeshua said they bind heavy burdens upon the people. Maar Yeshua zegt dat ze zware lasten op de mensen binden. Yeshua is not speaking against the Torah. Yeshua spreekt hier niet tegen de Torah, He's speaking against man-made decrees. maar hij spreekt zich uit tegen menselijke bepalingen. He's speaking against rabbinical dogma. Hij spreekt zich uit tegen rabbijnse dogma's. So next slide. In Ephesians chapter 2, Paul says that Yeshua broke down the middle wall of partition between us. In Efeze 2 staat dat hij, Yeshua, de tussenmuur die scheiding maakte, afbrak. And so, what was seen as the middle wall of partition in the first century? Maar wat is dan die tussenmuur in de eerste eeuw? Next slide is a quote from Josephus. De volgende dia is een citaat van Josephus. And he described that in the temple, En hij zegt dat er in het gebied van de tempel, there were different areas. dat er verschillende delen waren. And you can read the whole thing. Right there, you can read the whole thing. Nu waren er in het westelijke deel van het omheinde gebied van de tempel 4 poorten. Aldus was er de eerste omheining. In het midden daarvan, en niet ver daar vandaan, was een tweede, waar je enkele stappen omhoog moest nemen. Die was omringd door een stenen muur ter afscheiding met een inscriptie die het elke vreemdeling verbood om naar binnen te gaan op straffen van de dood. You see, in the Bible, it says that the tabernacle in the wilderness was given by God.
Dus in de Bijbel staat dat de tabernakel in de wildernis door God werd gegeven. In the Bible, it says that the temple of Solomon and the things that were done in there was given by God. En in de Bijbel staat dat de tempel van Salomo en de dingen die daarin gebeurden door God zijn gegeven. 1 Chronicles chapter 28. In 1 Kronieken 28. But we do not see in the Bible that the things that were done in the second temple were given by God. Maar over de dingen die bij de tweede tempel gebeurden, daarover lezen we niet in de Bijbel dat het door God is gegeven. In the second temple, some things carried over from the first temple. In de tweede tempel zijn een aantal dingen overgenomen uit de eerste tempel. But there were some things that man added to the second temple. Maar er zijn ook dingen door mensen toegevoegd aan de tweede tempel. And this is one of the things that man added. En dit is dus een van de dingen die door de mensen is toegevoegd in de tweede tempel. That was there was a place in the second temple. Er was dus een plaats in de tweede tempel. Where there was an inscription that told non-Jews, don't go past this point. En er was dus een inscriptie en die zei tegen niet-Joden, jullie mogen niet voorbij dit gedeelte komen. A non-Jew is only allowed to go here. He can't go any farther. Een niet-Jood mag tot hier komen en mag niet verder gaan. Because if you go any farther, it's punishable by death. Want als je verder gaat, dan staat daar op de doodstraf. By who? By God? Door wie geeft die straf? God? No, this is a dogma. Nee, this is dit a man-made is een dogma, decree. een menselijke bepaling. And so now I want to show you that this is an issue with Paul. Dus ik ga jullie nu laten zien dat dit ook een kwestie was waar Paulus mee te maken had. In Acts chapter 21 verse 27. Handelingen 21 vers 27. You can read it. Toen de 7 dagen ten einde liepen, zagen de Joden uit Azië hem in de tempel en brachten heel de menigte in verwarring. Ze sloegen de handen aan hem. So, Paul is in the temple, verse 28. Oké, dus Paulus is in de tempel in vers 28. I read it? Yeah, you read it. Ze schreeuwden, mannen van Israël, kom helpen. Dit is de man die heeft hij ook nog Grieken in de tempel gebracht en deze heilige plaats ontheiligd. You see what they got really mad about? Weet je waar ze heel erg boos over waren? That Paul brought a non-Jew Dat Paulus niet-Joden into a certain place of the temple. op een bepaalde plaats in de tempel had gelaten. And it says in verse 27 that all the people were stirred up. There was an uproar. En in vers 27 lazen we dat er een oproer was, dat alle mensen daardoor in verwarring waren. Go to the next slide. Verse 30. It says, and all the city was moved. In vers 30 staat, heel de stad raakte in rep en roer. I mean, this almost caused a riot in the city. Het was bijna een rel in de stad. Because a non-Jew went past a certain place in the temple. Want er was een niet-Jood die had een bepaalde plaats in de tempel betreden. And they got mad with Paul about it. En ze werden daarover boos op Paulus. So this is a dogma. Dit is een dogma. So this is what Paul was referring to and writing about in his letters. En daar had Paulus het over in zijn brieven. That when you follow Messiah, Dat als je de Messias volgt, that you don't follow the dogma, the traditions of men, or even religious traditions, dat je dan niet meer de menselijke bepaling moet volgen, zelfs geen religieuze bepalingen. which are contrary to the written word of God. Tenminste, als ze in strijd zijn met het woord van God. So, because Christianity doesn't have a kindergarten understanding of Judaism, Dus omdat het christendom geen basisbegrip heeft van het jodendom, they don't understand that this is what Paul was opposing. daarom begrijpen ze niet dat dit juist is waar Paulus zich tegen wendt. So, if the oral Torah and the structure of it is not even in your mind when you read the text, Dus als die mondelinge leer en de structuur daaromheen helemaal niet in je hoofd zit als je deze teksten leest, if it's not even in your understanding, en als je het niet eens begrijpt, how do you read and interpret the text? hoe moet je dan de tekst lezen en begrijpen? You think Paul is speaking against the Torah. Dan denk je dat Paulus tegen de Torah zich uitspreekt. No, he's speaking against the religious traditions of men that contradicts the Torah. Nee, hij spreekt zich uit tegen menselijke tradities die in strijd zijn met Torah. That opposes the Messiah. Die in strijd zijn met Messias. Because we're going to conclude with this verse, Want we gaan met dit vers afsluiten. or this thought from Yeshua. Deze gedachte van Yeshua In Matthew chapter 11. in Matthäus 11. And just to show you the context of it, En ik wil jullie de context daarvan geven. keep your finger there.
and turn to Jeremiah chapter 6 Ga nog eventjes naar Jeremia 6, and verse 16. vers 16. Jeremiah 6, verse 16. Okay, it says, Thus says the Lord, stand in the ways and seek and ask for the old paths, which is the good way, and walk therein, and you will find rest for your souls. Er staat, zo zegt de eeuwige, ga staan op de wegen en zie, vraag naar de aloude paden, waar toch de goede weg is, en bewandel die. Dan zult u rust vinden voor uw ziel. So, what is the old path? That is the good way that you're supposed to walk in, and if you do, you will have rest for your soul. Dus wat zijn die aloude paden, die goede wegen die wij moeten bewandelen, zodat we rust kunnen vinden voor onze ziel? It is the Torah. Dat is de Torah. So following the Torah will give you rest for your soul. Dus als je de Torah volgt, dan krijg je rust in je ziel. Now we'll go to Matthew chapter 11 Nu gaan we naar Mattheüs 11, and verse 28. vers 28. Yeshua said, Come unto me, all that labor and heavy laden, I will give you rest. En daar zegt Yeshua, kom naar mij toe, alle die vermoeid en belast bent. Now, remember the En ik zal u rust geven. Remember the 4 levels of the Torah? Weet u nog de 4 niveaus van Torah? By those words, he's giving you a hint to Jeremiah chapter 6, verse 16. Door die woorden te gebruiken verwijst hij naar Jeremia 16 vers 6. And the context of Jeremiah 6:16 is follow the Torah and you will have rest. Want de context van Jeremia 6 vers 16 is, volg de Torah, dan zul je rust hebben. Come unto me and I will give you rest. En als Yeshua zegt, kom naar mij en ik geef je rust. Verse 29, take my yoke upon you and learn from me. Neem mijn juk op u en leer van mij. I'm learning. What am I supposed to learn from Yeshua? Oké, ik moet leren, maar wat moet ik van Yeshua leren? His Torah. Zijn Torah. And the last part of the verse says, learn from me and you will find rest for your souls. In het laatste stuk van dat vers staat, leer van mij dat ik zachtmoedig ben en nederig van hart en u zult rust vinden voor uw ziel. So I leave you with this thought. Dus ik wil u deze tekst meegeven. Verse 30. Vers 30. For my yoke is easy Want mijn juk is zacht, is makkelijk. and my burden is light. En mijn last is licht. What is he calling easy and light? En dus wat noemt hij makkelijk en licht? Following his Torah. Het volgen van zijn Torah. Why is it easy and light? Waarom is dat makkelijk en licht? Because the burden's not on you. Omdat de last niet op jou ligt. It's his Torah Het is zijn Torah in his spirit, en zijn geest. which you're not to follow in your own wisdom and your own understanding, En die moet je niet volgen in je eigen wijsheid en begrip. neither in your own strength or your own ability. En niet in je eigen kracht door je eigen kunnen. You just need to be willing to follow Je moet gewoon bereid zijn om te volgen. and submit yourself to the Torah and submit yourself to the Spirit of God. En jezelf te onderwerpen aan Torah. Jezelf te onderwerpen aan de geest van God. And he says it's easy. En hij zegt dat is makkelijk. And so, you know what? I'll tell you what my philosophy is. Dus ik zal jullie mijn filosofie daarover vertellen. If he said it's easy, I'm not going to make it hard. Als hij zegt dat het makkelijk is, ga ik niet zeggen dat het moeilijk is. I'm not going to try to make it hard for me. Ik ga ook niet proberen om het voor mij moeilijk te So I'm maken. definitely not going to try to make it hard for you. Dus ik ga het ook absoluut niet moeilijk proberen te maken voor u. But Yeshua was warning about, and Paul was warning about, Maar waar Yeshua en Paulus voor waarschuwden, that if you try to follow 39 categories of work on the Sabbath, als je 39 soorten werk in acht wilt nemen op de Sabbat, that's a heavy burden. dan is dat een zware last. And so hopefully now I have shown you enough evidence Dus ik hoop dat ik u hiermee genoeg bewijs heb gegeven that Paul was not teaching against the Torah. dat Paulus niet tegen de Torah onderwees. He was teaching the proper way to follow the Torah, Hij onderwees over de juiste manier om de Torah te which volgen. is faith in Yeshua, En dat is geloof in Yeshua, saved by grace through faith, gered door genade in geloof. and then we love him and keep his commandments. En dan houden we van hem en houden we zijn geboden. We walk as he walked. We wandelen zoals hij We wandelde. follow the Torah by his spirit, We volgen de Torah door zijn geest. so
that we will manifest the fruit of the Spirit. Zodat we de vruchten van de geest zullen laten zien. So this was Paul's message to the non-Jew. En dat was de boodschap van Paulus aan de niet-Joden.